Hallo allemaal, fijn dat je weer kijkt naar een nieuwe aflevering van Limburg vandaag op deze woensdag 31 oktober. Ja, en van hier hoort gewoon van de muziek van Maastrichtse Boeiem. En de mannen die lopen echt op wolken, want ze zijn namelijk de winnaar geworden van de Jo Erensprijs. En dat is echt wel een hele grote eer. Een eer voor het Limburgse lied. En dat is ook wat ze ons gaan brengen. Ik heb het over de mannen van Repsi en ze brengen ons het liedje Badmuts. Hier is tactisch wie een graafmachine toe, blom en onbesuis. Hier is eigen wees wie een kniebier etter dan een buis. Zijn laatste actie van vandaag, net dat verzint ze niet. In de hub gaat niks gevraagd en werd heel niet wat er zit. Zo vroeg heel net al een vriendin, wie voor weken moest ze nog? Voordat hier uitgesproken was, vloog ze al uit de bocht. Wie durft ze dat te vragen? Ik heb geen schijne vriend. En hier bedacht zich weer een spel te laat zit, nog heet ze wel een vriend. En ze die zo zien dat ze geen fatsoen en het joetste is, de kist er niks aan doen, die best een badmuts. Badmuts. Ba-da-ba-ba-da-da. Op weg naar nog meer ongeluk op zijn brommer over straat. De nieuwe Repsi in de Walkman op, gaf eergaas in de maat. Zo zong hier al die liedjes met die had totaal geen bedoel. Wie een gekend de snelweg op met de stomme flauwekul. Toen lag hier in het hospitaal, al lachend in zijn bed. Zijn brommer lag wel in de brak, maar zijn Walkman on de met. Hier zong nog heller dan de vuur, doe vals en zonder tand. Alle patiënten in het ziekenhuis worden er nog krank van. Badmuts. Badmuts. En ze die zo zien dat ze geen fatsoen en het joetste is, de kist er niks aan doen, die is een badmuts. Badmuts. Ba-da-ba-ba-da-da. Ba-da-ba-ba-da-da-ba-ba-da. Ba-da-ba-ba-da-da. Ba-da-ba-ba-da-da. Ba-da-ba-ba-da-da-ba-ba-da. Ba-da-ba-ba-da-da. Hetgene hun daarbij gebracht wie het eigenlijk moet zien. Schik hem terug naar de kleuterschool, dan snapt er een machine. Ik hoop het beste voor de jong, maar ik geef dit gebiedig kans. Soms kunnen op het school terecht loeren, maar wat dan niet brood. Ja, en we hebben natuurlijk van alles in de uitzending. Dus ook heerlijke muziek. En dat hebben we vandaag van Repsi. Ja. Welkom. Hoi. En nu heb ik me laten vertellen dat Repsi in het Maastrichts woord is voor... Rotzooi. Waarom wil ze dan zijn naam dragen? Ja, we hebben dat ondertussen al 6, 7 jaar geleden bedacht. En hij heeft dat geweten. Nee. Het betekent eigenlijk gewoon alles door elkaar. Een grote troep. Als een trekbak omkiept, dan zien ze een hoop dingen doorheen. Ja. En de bandleden, zoals die in de band zitten, die komen eigenlijk vanuit verschillende hoeken in de muziek. Dus
Dat is eigenlijk de oetlek, zou ik maar zeggen. Ja. En je brengt alles behalve rotzooi, want je hebt een geweldige prijs gewonnen, Hiesteter. De Jo Erensprijs van dit jaar. 2 keer zit je genomineerd geweest. En hoe wordt het dan eindelijk prijs? Had je dat toch verwacht? Vrij niet verwacht, maar hij had het wel gehoopt natuurlijk. En onze nieuwe plaat die gaat komen, die heeft scheepsrecht. En 3 keer is scheepsrecht. Dus het wordt net alsof dat geregisseerd wordt, maar dat wordt niet zo. Want wat betekent deze prijs voor u eigenlijk? Ja, deze prijs is eigenlijk wel een heel toffe aanmoediging om te blijven doorgaan met wat we doen. Namelijk het cultureel erfgoed in de vorm van dialect te vertalen naar nog het toegankelijkst als muziek. We zijn er heel trots op en we hebben dat altijd eigenlijk gedaan vanaf eigenlijk het eerste nummer al dat we hebben geschreven. Omdat we gewoon hebben gemerkt dat gewoon dicht bij ons staat en dat het makkelijk is om een nummer te schrijven en te bedenken. En dat betekent het heel veel dat ze zo'n prijs krijgt. Ja, want waarom heb je er ooit voor gekozen om in het Limburgs te gaan zingen? Ja, wat ik zeg, het is eigenlijk zo dat als ze vanuit die hart schreef, zal ik maar zeggen. Het klinkt heel cliché dit. Ja. Realiseer me Guy. Maar dan gaat dat heel gemakkelijk als ze vanuit die gevoel schreef. En dat is, ik denk ook in het dialect zeg ik altijd. Ja. Dus dat is een rijen om dat te doen. Bovendien is het, vind ik echt tof om een van de paar acts te zien of muzikanten te zien die dat dan doen. Ja. In plaats van de zoveelste die dat weer in het Nederlands of in het Engels. Ja, dan moest ik toch eens gaan uitleggen. Want ik heb gelezen dat ze ergens beschreven houden dat de hoofdschijn Limburgse spreken een rapsie te begrijpen. Het helpt wel. Maar het is, muziek is gewoon universeel taal eigenlijk. En de kinderen ook met die gevoel een nummer ervaren en dan toch snappen hoe de vergeet. Ja. Ik luister ook wel eens muziek die mijn talen zijn wel oké, maar ik versta echt niet elk woord Frans. Maar er zijn wel heel mooie teksten geschreven in het Frans. Dus zo is dat met dialect denk ik ook. En binnen de provincie is het sowieso zo dat er heel veel soorten verschillende dialecten zijn. Dus is het wel gemakkelijker om dat dan te snappen. Ja. Maar muziek is de taal en niet per se het dialect, zal ik maar zeggen. En dat is ook de taal die hier overbrengt naar de Lie. Ja. 2 nieuwe bandleden. Ja. Wordt het middag? Wordt het middag? Nou, in zekere zin. We hebben wat ik zeg, al een behoorlijke tijd muziek gemaakt met z'n vieren. En we zijn op een gegeven moment van 2 albums tot de conclusie gekomen dat we gaan anders bouwen. Muzikaal gezien. We hebben in het verleden al eerder met andere muzikanten samengewerkt. De bevel is heel groot. En om het voor onszelf ook interessant te houden en onze grenzen weer eens te verleggen, hij was gezegd van waarom niet gewoon in plaats van elektronische beats, zou ik maar zeggen, werken met een echte drummer en misschien wel een echte bassist. En toen zijn we op zoek gegaan en die hebben we een korte, toch wel een tijdje zoektocht hebben we die gevonden in de vorm van, ik vind de persoon van Norbert Trout op bas en Marcel Opman op drums. En daar zijn we heel blij met. Nou, gelukkig. Met het goede resultaat. Ja, absoluut. Vorig jaar heb je ons ook een beetje verrast. Want hij had je een leuke samenwerking met John Koenen. Met het liedje De Regenworm. Carnavalistisch. Ja. Gewoon voor wie gaat in de carnavalsfeer van u verwachten? Al die 100 leden die we er met hebben gehad. Is het natuurlijk ook wel leuk om zelf te kunnen vieren. Dus hebben ze het eigenlijk een beetje gehad met al die optredens met de carnaval? Nee, tegendeel. Het is heel leuk om dat te doen. Maar het is ook met die nieuwe bezetting is het zo dat we ons willen focussen op dat wat we nu doen. Ja. En dat staat freebeat van carnaval af. We gewoon keihard vieren wel, allemaal. Ik gewoon zelf boete-rapsie nog ga doen met 2 heren van Limbo Express. Noem er een pleitje op en we kijken wat dat deed. Maar dan, dat moet nog goed wiezen. Toch nog een we kennen dat niet helemaal klein beetje. Hey, maar je zit nu bezig met het laatste album. Ja. Het wordt de planning voor het laatste van het jaar. Maar is dat al bij nog? Gaat dat nog lukken? Ja, we wonen het onder de kerstboom kunnen leggen. Maar dat... Helaas geen kerstcadeautjes voor de mensen thuis? Nee. Ze kennen ons boeken voor de kerstmis. Hè? Voor de kerstboom komen we een liedje doen, dat is geen probleem. En die cd dat hopen we voor het eind van het jaar of anders in het begin van volgend jaar te releasen, zou ik maar zeggen. En dat komt vanzelf. We zijn perfectionistisch ingesteld. Dus en dan zien we het wel voorbij komen. Maar de gasten nu ook nog samen met de mannen van Rapsie dus een mooi nummer voor ons brengen. Ja. Wat ga je voor ons zingen? Ik wil gewoon een nummer Zelfrespect over spelen. En dat is een nummer dat ook op onze eerste cd sting. Maar dat is zo ongelooflijk getransformeerd nog uit niets door deze nieuwe bandbezetting. Ja. Dat we trots zijn om het te laten horen, zou ik maar zeggen. Nou, en we zijn trots dat voor het morgen waren hier bij de studio van TV Limburg. Mogen ik vragen om richting die vrienden, mannen en kameraden te gaan? Ja, ga ik doen. En de microfoon door te pakken. Ja. En dan gaan ze ons een prachtig nummer brengen samen met de mannen. Ja, ze werkt de mannen van Rapsie, Roel zet af. We moeten toch nog even geduld hebben voor hun laatste nieuwe album, voordat dat verdig is. Maar voor niet meer veel geduld te hebben om heerlijk te genieten van hun muziek. Want hier zijn ze met het liedje Zelfrespect.
stek in de kop. Tui op de rem, jong, kom even stop. Wie in het gebeuren en hoe ging het fout? Eerst ging het goed, nu is ze brandhout. Zwoer naar de kut, wie in de lamzak. Meu van zichzelf en hartstikke brak. De fut is er weg en de passie verdween. Het oog is gevallen, depressie verscheen. Zeg, hoe ging het mis? Is het misschien het gevoel dat ze neven de pot hebt gepist? Loer naar zichzelf en luister een schoot. Denk wat ze is, maak het maar goed. Maak van de leven een eredivisie en zeg niet de tekst, ik wil dat niet mee. Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie en ik bevlogen. Wie wil ze beuren, wat wil ik zien? Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie en ik bevlogen. Wie wil ze beuren, wie wil ik zien? Een duistere put, door zal ik te denken. Misschien had ik niet zoveel moeten drinken. Nog een slok, geduld met de pijn. Ik voel me verloren, ik voel me alleen. Vergoed zich de duister, niks meer heeft nut. Hoeveel ga ik weer, want alles wordt flut. Leef ik dan echt voor miserie en leed? Of wordt het soms niet dat mijn lampje nu goed gaat? Ik wil niet meer voelen. Ik wil niet meer denken. Ik wil niet meer speulen. En ik wil niet meer drinken. Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie en ik bevlogen. Wie wil ze beuren, wat wil ik zien? Het leven begint met zelfrespect, zelfreflectie en ik bevlogen. Wie wil ze beuren, wie wil ik zien? Ik zie niet gezicht en ik zie geen plezier meer. Ga ik eens gaan doen, jong, drink nog geen meer mee. Kom, Oscar, zeg me eens eventjes, wat is de kern van zelfreflectie? Ja, die beste degene die zelf zal moeten proberen in betere tijden te realiseren. Wat is hij de oorzaak? Wat moet ik eraan doen? Wat is de doorbraak?